Bij de bibliotheek in Voorschoten zijn vandaag de wethouder van Wassenaar en de wethouder van Voorschoten aanwezig, omdat zij de participatieverklaringen gaan uitreiken. Wethouder Inge Switch de Jong uit Wassenaar en wethouder Paul de Bruin uit Voorschoten zijn hier aanwezig om de participatieverklaringen uit te reiken. Dat doen zij vandaag aan de reguliere immigranten. Goedemorgen iedereen, leuk dat jullie er zijn. Ik ben van Vluchtelingenwerk, zoals jullie dat weten. Jullie hebben twee workshops participatieverklaring gevolgd. En goed afgesloten, vandaag krijgen jullie een certificaat. Wethouder Inge Switch de Jong, hoeveel mensen hebben vandaag een participatieverklaring gekregen? We hebben voor Wassenaar 4 mensen een participatieverklaring uitgereikt vandaag. En hoe reageren ze daarop? Nou, ik denk dat ze het allemaal heel erg leuk vonden. De workshops die ze dan krijgen van vluchtelingenwerk. En wat ze eigenlijk heel verrassend zeiden, is dat er zoveel regels zijn in Nederland. Eigenlijk. Dus ja. Dat vond ik wel verrassend. Ik krijg elke keer een ander antwoord. Dus ik vind het wel leuk om dit een keer te horen. Wethouder Paul de Bruin, jij bent in Voorschoten actief. Hoe is de samenwerking met Wassenaar? Nou, goed. We hebben altijd een goede samenwerking. En vooral met Inge, die natuurlijk net al hier in beeld is geweest. Werken wij heel goed samen, vooral op het sociaal domein. En dat is ook mijn portefeuille, dus ook haar portefeuille. Zitten we vaak samen in diverse overleggen, ook in de Haagse regio, bijvoorbeeld voor jeugd of dit. Dus ja, ik kan niet zeggen, wij hebben heel goed contact. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Nigeria. En wat vind je het lekkerst eten hier in Nederland? Stroopwafels. Hanneke van de bibliotheek en Angela van Vluchtelingwerk. Dankjewel. Wat is er vandaag georganiseerd? Er is vandaag een uitreiking van de participatieverklaring georganiseerd. Deze mensen hebben 2 ochtenden hier lessen gevolgd over de regels en de normen en waarden in Nederland. En, 2 workshops voor de migranten is het. Hè? En dan met een uitreiking van de certificaat. En dan hebben ze het afgesloten.